Zondag 1 mei, de dag van de arbeid. Dit is het nieuws bij Omroep Zeeland vandaag. De politie heeft 3 mannen uit Vlissingen aangehouden voor een steekpartij bij een supermarkt aan de Van Hogendorpweg in Vlissingen. Daarbij raakte een 23-jarige man uit Vlissingen gewond. Het incident vond zaterdag eind de middag plaats. 1 verdachte is meteen na het incident aangehouden. Agenten troffen hem aan in een auto. Een tweede verdachte heeft zich gemeld op het politiebureau. In de nacht van zaterdag op zondag is de 3e verdachte aangehouden. Het gaat om een 52-jarige man, een 16-jarige jongen en een 38-jarige man. Volgens de politie zijn het slachtoffer en de verdachte bekenden van elkaar. Verder onderzoek wordt nog gedaan. Op dit festival geen lege plastic glazen of Dixies, maar luxe eten, kunst en klassieke muziek. Het Mostly Modern Festival in Middelburg. Het idee is overgewaaid vanuit Amerika. Ruim 600 bezoekers bezochten de afgelopen dagen het festival. Ik vind het geweldig. Ik geniet met volle teugen. Nou, ik vind het hartstikke bijzonder tot nu toe. En waarom? Interessante gerechtjes met allemaal grappige ingrediënten. Leuk bij elkaar gezocht. Ook de organisatie is enthousiast. Er zijn genoeg ideeën voor een nieuwe editie van volgend jaar. Festivals is natuurlijk ook dat je even een moment samen bent. En daardoor ook gewoon herinnert en weer verder geeft aan anderen die misschien volgende jaar willen komen. Want we gaan natuurlijk verder met het festival. Ja, zak maar door je knieën. Hey, super. Ik leef nog. Sinds jaar en dag reizen Fons Brepoel en Anita Achterhuis langs Zeeuwse scholen met de kantelauto. Om leerlingen het nut en de noodzaak van het dragen van de gordel te laten zien. Maar het koppel is dringend op zoek naar nieuwe vrijwilligers en opvolgers. Want het werk begint ze een beetje op te breken. April tot oktober. En daar zijn we zo'n beetje 55, 60 inzetten. Dat is heel zwaar. En om dat werk te verlichten en beter te kunnen verdelen zijn ze op zoek naar zo'n 10 extra vrijwilligers. En voornamelijk naar vrouwen. Waar wij komen op school en dan zijn tegenwoordig er ook meisjes in die auto stappen en die worden het liefst door een vrouw begeleid als door een man. En daarom zoeken we ook vrouwen. Hey, oma's. Mocht de zoektocht op niks uitlopen, dan willen Fons en Anita het zo lang mogelijk zelf uithouden tot er wel opvolging is gevonden. Om een ander zal bij nu in 5 jaar de kantelauto niet meer bestaan. Het zijn de laatste trainingen voor het echtpaar Sjaan en Peter uit Oostburg. Volgende week ruilen ze Zeeuws-Vlaanderen in voor een pittige tocht in Noord-Spanje. We zijn er helemaal klaar voor. We gaan 800 kilometer lopen. Ja, en niet zomaar, hè? Nee, voor het goede doel, voor Alzheimer. Sjaan ging vorige maand met pensioen. Ze werkte jarenlang in verzorgingstehuis Stelle op een gesloten afdeling waar mensen met Alzheimer terechtkwamen. Voor de familie is het echt dubbel lastig. Die nemen al afscheid van hun partner of vader, moeder, terwijl dat ze er nog zijn. En iedereen kent wel iemand die het heeft. Na jarenlange inzet in het verzorgingstehuis hoopt ze nu dus geld op te halen tijdens een tocht van bijna 800 kilometer. Ze lopen van Saint-Jean-Pied-de-Port naar Santiago de Compostela, een bekende bedevaartsroute. De tocht zal ongeveer 40 dagen duren. En hebben jullie dan al vaker zo lang gelopen? Nee. Altijd 1 dag. Maar wel serieus. En dat waren echt hikes. Dat stelt de relatie misschien ook wel een beetje op de proef. Wie weet. Maar we hopen dat het goed gaat. Tot nu toe gaat het prima. En voor het Zeeuwse sportnieuws is hier Stefan Nijpjes. Biljarter Jean-Paul de Bruin uit Hulst is voor de 3e keer in zijn carrière Nederlands kampioen driebanden geworden. In de finale van het NK in Berlicum rekende de Bruin af met 21-voudig kampioen Dick Jaspers. Het was een spannende wedstrijd, verdeeld over 7 sets. De Bruin won met 4-3 en de beslissing viel in de laatste set onder meer door een serie van 7 karambols van Jean-Paul de Bruin. Straks een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport. Daarin aandacht voor voetbal in de eerste klasse B, waar Kloetingen koploper blijft in die eerste klasse B door een eenvoudige 4-0 zege op Oranje-Wit uit Dordrecht. Dano Laurens, hij weer. Hij scoorde 3 keer en loopt 1-op-1 met 21 doelpunten in 20 wedstrijden.
Straks in Omroep Zeeland Sport een samenvatting van de wedstrijd. Verder komen we terug op de derby in de 3e divisie tussen Goes en Hoek, die vrijdagavond al werd gespeeld, waarin Hoek met 0-1 de sterkste was. En in de uitzending ook aandacht voor rugby in de ereklasse in de degradatiepool. Daarin vecht Oemelmoenoe uit Middelburg voor de laatste kans. Tegenstander is de Hoekers uit Hoek van Holland. Graag tot zo. Het was een rustige zondag, maar zonnig was het zeker niet. En dan vooral niet aan zee. Daar was het meestal een beetje grijs en daar viel vanmiddag lokaal ook wat regen. Het binnenland had nog enkele opklaringen, al lieten die ook maar af en toe een flatszonnetje toe. Vannacht kan het dan een beetje opklaren, maar het is dan zo goed als windstil en dat betekent dat er kans is op enkele mistvelden. Morgenochtend is er vrij veel laaghangende bewolking, maar het klaart voorzichtig weer een beetje beter op. En morgenmiddag zijn er toch vooral zonnige perioden en wat stapelwolken. Het zal dan ook warmer worden dan vandaag met 14 tot 17 graden. Morgenmiddag staat er windkracht 2 tot 3 en aan zee soms windkracht 4 uit het noordoosten. Dan de dinsdag tot donderdag. Dinsdag is het 's ochtends bewolkt en door een zwak front is er dan kans op wat lichte regen. Woensdag zijn er vooral weer zonnige perioden en donderdag is uiteraard bevrijdingsdag. Dat wordt een rustige dag met regelmatig wat zon erbij. 'S middags een graad of 15, 16 en een kleine kans op een buitje. En tot zover de korte nieuwsuitzending van deze zondag. Blijf kijken, straks nog Omroep Zeeland Sport dus. En ook onze kunstenaarsserie Ik Ben. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.